Distant. Die struggle is hard en dingen was nooit makkelijk. Alle heeft me gezakt, maar niemand kon mij afdrukken. Ik ga naar huis, ja ik lus ze achter. Fake mensen, ik lus ze achter. Die struggle is hard en dingen was nooit makkelijk. Alle heeft me gezakt, maar niemand kon mij afdrukken. Ik ga naar huis, ja ik lus ze achter. Fake mensen, ik lus ze achter. Ja ik lus ze achter. Ik heb mensen wat getuig met de schoon gedachten. Mensen wat hype inclaimen la uplift. Ik in fake mensen wat leeft niet van afdruk. Ik ga reizen in die jachten. Play op je gedachten. Die kamer was niet makkelijk hier, dus hoe kom ik aankap? Met Taiwan's getuig, zo ik aan hulle samenvat. Die rood naar succes, die zien het dus makkelijk. Ik ga reizen in die jachten. Dat play op je gedachten. Dingen was nooit makkelijk. Alle heeft me gezakt, maar niemand kon mij afdrukken. Ik ga reizen, ja ik lus ze achter. Fake mensen, ik lus ze achter. Die struggle is hard en dingen was nooit makkelijk. Alle heeft me gezakt, maar niemand kon mij afdrukken. Ik